verzamelen. Wat hebben we nodig? Projectile dig. Twee blank runes. Die mag jij maken. Is goed. I'm on it. Twee Vintium Dust. We gaan hem dan namelijk gelijk twee maken. Gaan we er gelijk twee maken, zodat we eentje voor jou en voor mij kunnen maken. Oké, mooi. Twee arrows, die pak ik wel. Je mag ook twee orange runes maken. Oké. Even kijken, wat hebben we dan nog meer nodig? Oh, en daarna mag je een spell parchment nog eentje maken. Die hebben we toch al, dacht ik. Ja, maar die hebben nog twee nodig. Oké. Maar die kan ik nog twee uit de kist pakken, toch? Ja, als we die gewoon nog hebben, dan zou ik gewoon bestaande gebruiken. Oké, ik heb nu twee blank runes, twee spell parchments en twee orange runes. Oké, wat heb je allemaal? Iron pickaxes hebben we nodig en iron shovels. Die heb ik ondertussen al gemaakt. Oké, we hebben twee blank runes. Ik heb twee Vintium Dust en twee Arrows en twee Snowballs gepakt. Ja. Jij hebt twee Orange Runes. Ja. Ik heb twee Iron Shovels en twee Iron Pickaxes. Jij hebt twee Spell Parchments. Ja. En daar is het. Dat is alles wat we nodig hebben. Nou. Oh. Ik heb nog twee Blank Runes. Oh, die gooi je maar terug in de kist. Ah, zo. Doe ik zo meteen wel. Mooi. Als je het erop zet. Op. Oh. Ik heb het opgepakt, ja. Spell recipe. Welke spell recipe was het? Het was de projectile. En dan? Physical damage en magic damage. Oh, nice. Oh, die kunnen we straks misschien nog wel eentje proberen te maken voor mij. Dan hebben we een soort van projectile dig en projectile damage ding. Oké. De projectile dig. Eerst de blank rune. Oké, en hij is aan. Denk ik. Denk dat? Ja, hij doet iets. Ja, hij doet iets. Gooi er maar in. Wat moet ik erin gooien? Één blank rune. Oké, mooi. Doe dit. Oké. Eén Vintium Dust. Eén Arrow. Eén Snowball. Dan gooi ik er nu één Orange Rune in. Eén Shovel. En een Iron Pickaxe. Eén Spell Parchment. En dan heb je er één. Oké. Nou ja, je hebt er één, hè? Als het goed is, heb je hem. Ja, ik heb hem. Oké, awesome. Dan gooi er nog maar een Blank Rune in. Gaan we nog een keertje doen, voor mij. Oké. Vintium Dust. Arrow. Snowball. Je hebt dat ook trouwens opgepakt. Oh ja. Shovel. Big Axe. Spell parchment. Yay! Projectile spell. Nice. En. Oh, wacht. Ik kan hem ook een. Ik kan hem ook een nieuwe naam geven als ik er rechts op klik de eerste keer. Projectile. Die ging vorige keer een beetje te snel voorbij. Projectile. Oh. Nee, Projectile Dick is het design naam. Weg graaf. En welke wil ik hem geven? Welke? Hoe moet hij eruit zien? Er zijn zoveel vette dingen waar je uit kan kiezen. Ik vraag me af, als ik nou... Oeps. Ja, juist. Wat je doen? Ik heb nu de spell recipe. Ja? Yeah. Ik heb erop geklikt. En er is nu dit gigantische menu voor me. Ja, die had ik ook. Oké, moet ik daar de naam opschrijven? Spell recipe heb ik er nu staan. Oh, wacht, je kan ook een random nemen. Alter Terror. Arrow of the Minor Ooze. Calling of the Bronze. Conjure Light. Glitch of Sapphire. Whoa. Ik. Ver weg.
graaf. Ik vind hem goed. Verweg graaf. Kies. Waarom doet hij nou niet? Doet hij nou wel? Wow, vet! Wat, maar op welk... ik heb hem een naam gegeven. En dan klik ik op next. Serieus? Of nee? Nee, wacht. Nee, toch niet. Waar ben je? Ik ben bij de farm. Bij de animals. Oh, oké, ik kom naar je toe. Ik heb hem een naam gegeven. En als je dan gewoon op escape klikt en een icoontje uitkiest, dan kan je graven. Moet je kijken. Kijk. Hé, hey, het is gelukt. Kijk. Ja? Oh. Super vet. Wat ik wilde proberen. Wat dan? Oh. Oeps. Ja, je kan in principe alles graven. Dus je moet wel uitkijken waar je heen richt. Oh. Ik dacht ik raak je oma. Laatbaar. Nee, dat werkt niet. Nee, oké. Maar Maar we kunnen wel, als we hier naar beneden de grot in gaan, kunnen we gewoon wel met deze en even zeggen, oké, prima. Ik wil hier een gang maken. Hoppa. En toen was mijn manen op. Crap. Oeps. Waar wil je een gang? Ja, gewoon deze kant op. Ik was gewoon hierheen een gang aan het maken. Hey. Je raakt best snel door je mana heen, hè? Ja. Ja, eigenlijk wel. Dus misschien ook best wel goed, eigenlijk. En dan gaan we verder. Anders is best OP. Ja, klopt. Maar nou, ik had hem nou op minor staan. Nou ben ik wel benieuwd eigenlijk wat er gebeurt als ik hem op maximum gebruik. Oh, dat kan nog niet. Wat is maximum? Als je op C drukt? Ja, is het nou het halfvolle maantje of het... Dan heb je het C maantje. Als je het halfvolle maantje hebt, dan heb je de volle. En als je het C maantje hebt, dan heb je zeg maar de normale. Oké, ik had hem de hele tijd op volle staan. Oh, dan doet hij het nog steeds maar één. Misschien dat je dan andere materialen kan doen. Oh, dat kan, ja. Ja, je doet nog steeds maar één. Oh, en je levelt ook op. Je levelt. Inderdaad, ik ben nu level 8. Ik ben level 7 pas. Ik wil levelen... Oh, dit is wel lekker levelen zo, hoor. Ja. Ja. Nice. Oké. Maar hier, dit is een mooi graasspel, want ik bedoel, als magiers moeten we natuurlijk alles eigenlijk magisch doen. En dat vind ik dat we dus niet... Dat betekent, dit betekent gewoon dat ik een bepaald spel weg kan doen. Dat ik gewoon mijn diamond pickaxe kan ik gewoon zeggen, tot ziens, ik heb jou niet meer nodig. Dat kan op een gegeven moment wel, ja. Ja, ik ga hem gewoon vervangen. Ik heb geen mortal diamond pickaxe nodig, ik ben veel beter dan dat. Mortal. Meer mortals. I have a sore throat. Anticlimax. Ja, een klein beetje. Maar je hebt het. Hey, kom, we gaan die projectelspel nog een keertje eentje maken. Ja. Het is wel fijn. Elke keer als je levelt, krijg je weer al je mana erbij. Oh, nice. Ja, inderdaad. Hoppa. Zo, level 8. Hey, 9. Hey, goddammit. Oké, ik wil die andere spel maken. Ja. Nou heb ik smaak te pakken. Spelrust. Ja, klopt. Oké, wat hebben we er misschien wel eerst even moeten kijken wat we er allemaal voor nodig hebben? Ja, kan wel helpen, ja. Dat we dat eerst gaan verzamelen. Ik weet niet wat we een snowball voor nodig hebben. Ja, zou je denken? Ja. Hebben we nog meer nodig? I don't know. Heb jij het boek? Heb ik het boek? Spell recipe? Nee, volgens mij heb jij het boek.